Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor maatschappelijk verantwoord ondernemen. Afgekort NVO. En met wie heb ik het genoegen? Dankjewel. Ik ben Gion Levels. Ik zit hier namens Pure Blue Water. Een mooie prijs gewonnen. De Zeeuws-Vlaamse prijs voor de meest maatschappelijk verantwoordelijke onderneming hier in de regio. Dus ik ben eigenlijk al heel dankbaar dat ik hier als afgevaardigde mag zijn. Dankjewel daarvoor. Oké. Nou, de vraag is natuurlijk, waar ben je geboren en wat heb je zo in je leven gedaan? Geboren in Blaricum, maar op jonge leeftijd naar Oostburg gekomen. Oostburg? Ja. Dus een beetje een thuiswedstrijd voor Het is jou? zeker weten een thuiswedstrijd, ja. Oké. En de lagere school? Hier om de hoek, het Swingcollege. Middelbare school, Swingcollege? Zeker weten. Daarna richting Breda gegaan. Zo, dat is een geweldige stad. Dat is zeker een gezellige stad. Ja, en wat heb je daar gestudeerd? Bedrijfseconomie. En Oké. daarna toch weer teruggekomen naar het mooie Zeeuwse landschap. Oh ja. En hier een leuk bedrijf gevonden om aan de slag te gaan. Pure Blue Water. Ja. En nog een master gedaan hiernaast. En nu zijn we aan het knallen, een impact aan het maken. Ja, ik heb het gezien en gehoord en beleefd. Ja. Zeg, en wat voor master heb je nog meer gedaan dan? Master in controlling. Oh, en leg eens even in één zin uit in Janneke taal wat dat is? Het beheersen van processen. Ja. Eigenlijk, daar gaat het echt vooral om. Ook veel meer computers en... Veel met computers, maar gelukkig nog veel meer met mensen. Ja. Ja. Zeg, maatschappelijk verantwoord ondernemen, dat is een wereldwijd iets. Ja. En daar hebben we een heel mooi filmpje van een paar minuten. Laten we daar nou eens even eerst naar kijken. Prima. Ja. Wij zijn samen verantwoordelijk voor de wereld waarin wij leven. Vanuit dat besef en de urgentie dat we anders met elkaar en de planeet moeten omgaan, hebben 193 lidstaten van de Verenigde Naties voor 2015 tot en met 2030 de agenda met de 17 Sustainable Development Goals vastgesteld. Deze goals worden vaak afgekort met SDG en aangeduid met een hashtag. In Nederland noemen wij deze goals de duurzame ontwikkelingsdoelen. In de praktijk zien we dat mensen en bedrijven worstelen met de vraag hoe zij uitvoering aan de doelen kunnen geven. Ons advies is: ga gewoon aan de slag. Begin klein op basis van people, planet en prosperity. De duurzame ontwikkelingsdoelen zien we normaal zo. Door deze anders te rangschikken zie je de verbinding en samenhang tussen de doelen. People, een mooie samenleving. Planet, een schone aarde. Prosperity, een duurzame welvaart. Wat gaan de doelen ons nog meer opleveren? Gelijke kansen en een goede gezondheid voor iedereen. Een veilige en rechtvaardige samenleving. Het besef dat we zuinig op onze planeet moeten zijn en met elkaar voortdurend aandacht moeten geven aan het klimaat waarin we leven. Een circulaire economie waarin mensen zinvol en betekenisvol kunnen werken en leven en een waardevolle bijdrage kunnen leveren aan de samenleving. Doe met ons mee. Samen kunnen we de wereld gezonder en mooier maken. Voor ons en de generaties na ons. Nou, dat waren er 17. Ja. Ik heb begrepen dat jullie ook 9 doelstellingen dat jullie daaraan voldoen. Klopt, ja. Dus eigenlijk het belangrijkste wat wij doen is waterzuiveren. We werken met afvalwaterzuiveringen. Maar ik denk ook dat het belangrijk is om te kijken welke doelen we doen. Want er zit een bepaalde mate van belangrijkheid in. En als je kijkt naar de basis 4 SDG's, want het zijn er 4, daar zitten we allemaal in. Zonder die 4 is er geen aarde. En daarboven ga je richting de society en dan doe je wel iets goeds, maar de impact zit echt in die onderste laag. Die hebben we nodig en daar zitten wij ook op te focussen. Prima. Ja. En dat heeft alles te maken met die NVO-prijs waar we mee begonnen zijn. Klopt. Maar nou wil ik even focussen op Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Want de Zeeuwse bibliotheek, met name Pascal Elegeert, Ja. die heeft dat aangestuurd. 3 jaar geleden heeft de ketchupfabriek uit Nieuw-Namen heeft gewonnen. Ja. En nou hebben jullie gewonnen. Ja. Maar de burgemeesters van de 3 Zeeuws-Vlaamse gemeentes,
die hebben een oproep gedaan en ook namens de Rabobank. En er is een mooi filmpje van. Zullen we er even naar gaan kijken? Prima, gaan Oké. we doen. Ik wil heel graag een oproep doen aan alle ondernemers in Zeeuws-Vlaanderen om zich te melden voor die MVO-prijs Zeeuws-Vlaanderen. Dat is echt een win-win situatie. Hè? Je draagt bij aan het toekomstperspectief van onze mooie regio. Maar nogmaals, het versterkt je ook in je ondernemerschap. Dus wij zien je heel graag terug bij de MVO-prijs. Meld je aan. Maatschappelijk verantwoord ondernemen is voor de gemeente Sluis belangrijk, omdat het gaat om een gezonde economie. Het zou eigenlijk in de DNA van alle bedrijven moeten zitten om even bewust na te denken, hoe gaan we hier om met bijvoorbeeld grondstoffen, met energie, met onze medewerkers. En daarom vinden we dat enorm belangrijk. Ja, ik denk dat het mooi is dat ondernemers laten zien hoe innovatief ze bezig zijn, met name met duurzaamheid. En daarnaast levert het ook een mooie communicatie op voor je bedrijf, op welke wijze je er invulling aan hebt gegeven. Wat is er nu leuker om je bedrijf te tonen, dat je laat zien dat je maatschappelijk onderneemt. En of je nou een klein bedrijf bent of een groot bedrijf, er zijn heel veel bedrijven natuurlijk in Zeeuws-Vlaanderen. En dan is het toch leuk om je te presenteren, om te laten zien wat je doet. En misschien word je wel de winnaar. Met andere woorden, grijp die kans, doe mee! Nou, dat was natuurlijk een oproep voor die MVO-prijs. Ja. Er zijn 20 mensen of instanties zijn geselecteerd. Daarvan zijn er 3 met de meeste stemmen. Ja. En daar zijn jullie dus ook één van. Ja. Nou, die 3 andere genomineerden, die kan ik ook even noemen, want daar hebben we een foto van. Ja. En de eerste die wordt nu even geprojecteerd. Kijk, Ja. dat is het zusje uit Terneuzen. Ja. Die waren dus vrijdag 13 mei in Terneuzen bij de CO3 Building Campus Ja. in Terneuzen. Die waren genomineerd. En de tweede die genomineerd waren was Sea Wellness. Ja. Kijk, uit Breskes. En de derde waren jullie natuurlijk. Ja, klopt. Geweldig. Ja. Ja, we zijn allemaal met iets goed bezig. Ja. Helaas waren het er maar 20. Ja. Het zijn allemaal heel nobele doelen. Ja. Dus ik hoop dat er de volgende keer veel meer bedrijven zijn die Ja. meedoen. Zeg, kun jij iets vertellen aan de criteria van waarom dat jullie gewonnen hebben? Hè? Dus het moet lokaal zijn natuurlijk. Nou, brand los. Ja, ik denk als je gaat kijken naar ons businessplan, het draait echt om de impact die we maken. Wij zuiveren water. Mensen staan er vaak niet bij stil bij water waar het nou vandaan komt. En we denken van, oh, het water wat we hebben, dat zuiveren, dat hergebruiken we. Maar dat is niet zo. Het water wat we nu hebben, het afvalwater, wordt tot 90% gezuiverd en wordt zo snel mogelijk de Schelde ingepompt. En dat is super zonde. Dus wij zijn eigenlijk een stap verder gegaan om te kijken van naar die laatste paar procent. En als we dat nou kunnen zuiveren, dan kunnen we het daarna gaan hergebruiken. En dat stapje, zeg maar, om dat goed te doen, dat is heel moeilijk. En dat kunnen wij heel goed. Daar hebben we een hele goede technologie voor ontwikkeld. En daar willen wij nu dus impact mee maken. En welke technologieën zijn nou? Want ik zou je verklappen, 50 jaar geleden, Ja. toen was ik 22 en toen mocht ik ook kiezen op de Universiteit van Eindhoven welke richting. Ja. En dan moet jij eens raaien wat ik gekozen heb. Ja, Afvalwaterreiniging. ik had zo'n vermoeden. Ja. Ja. Dus dit ligt ook heel dicht bij mijn hart. Een beluchtigingsbassin nagebouwd en dan proberen om zoveel mogelijk in de bassins van de zuiveringsinstallaties te zuiveren. Ja. Maar jullie zijn eigenlijk veel slimmer, want eigenlijk heb je die zuiveringsinstallaties wel nodig, maar jullie gaan terug naar de bron. Vertel. Ja, dus we hebben eigenlijk geleerd vanuit de scheepvaart, waar je dicht bij de bron zit. Dat is gewoon een hotelschip, een cruisemarkt. Dat er eigenlijk, onbewust kwamen we erachter van, hey, dit heeft wel heel veel voordelen. Ja. We zien dat we puur en alleen al 90% van de CO2 besparen door bij de bron te gaan zuiveren. Want het verpompen
zit superveel energie in. Energie is CO2, het is duur, het is zonde. En bovendien zit er ook nog warmte in het water. Als iemand doucht of de afwas doet of wat dan ook, dan zit daar nog residuwarmte in. Nou, en dat kunnen wij terugwinnen. En daar kunnen we die laatste 10% eigenlijk mee terugwinnen. Dus ons doel is om binnen een paar jaar energie-neutraal en CO2-neutraal te kunnen zuiveren. Ja, dus je noemt het voorbeeld van een cruiseboot. Ja. Maar ja, ik kampeer graag. Er zijn natuurlijk ook campings. Hè? Dat is, Klopt. Ik heb even op jullie website gesnuffeld. En dan aan de overkant zeggen we weer, vertel. Ja, in Serrooskerken hebben we een hele mooie camping, camping Olmenveld. Daar zijn we eigenlijk aan de slag gegaan met de eerste van deze zuiveringen. En daar slaan we nu dus al het water op, wat dus gezuiverd wordt. Dus in de zomer een heel dorp. En dat wordt nu hergebruikt. Dus we zijn nu bezig met coöperatie. En dat eigenlijk boeren letterlijk kunnen tappen wanneer het water nodig is. En dat dat water weer teruggebruikt kan worden. En dat is eigenlijk in die zin uniek. Ja, dus eigenlijk heb je daar een regenbassin, begrijp ik. Ja. En dan pomp je jullie effluent, wat voor jullie vandaan komt gezuiverd, pomp je erbij. Maar dan kan het gebruikt worden voor het bevloeien van de akkers. Ja. En allerlei andere dingen natuurlijk. Je kan zoetwaterbellen weer vullen, dus Ja. je gaat verzakking en verzilting tegen. Ja. Je kan sportvelden ermee besproeien, je kan het gebruiken voor irrigatie. Ja. Het is fit for food, dus het is schoner dan oppervlaktewater. Ja. Dus in die zin is het eigenlijk ideaal. Maar eigenlijk is dat, zeker met de verzilting in Zeeland, Ja. ook heel belangrijk dat jullie aan de slag gaan. Ik Ja. denk dat iedereen heel blij is met jullie. Klopt. Het kan ook niet snel genoeg gaan voor Nee. ons. Ja. Zeg, en hebben jullie nou contact met Waterschap Scheldenstromen? Want die hebben daar ook belang bij natuurlijk. Klopt. Toevallig hebben we die vrijdag nog als gastspreker gehad. Bij Dat is ons. in mei 2022, hebben jullie, ja? Juist, in mei 2022. Ja? En we zien wel dat die ook anders beginnen te denken. Ja. Als je kijkt naar zo'n camping Olmenveld als voorbeeld, in de zomer is dat een heel dorp. Ja. En dat is heel toeristisch, dus die hebben enorme pieken Ja. waar ze heel moeilijk mee om kunnen gaan. Nou, en wij nemen die piek weg Ja. door dat dorp, de camping, Ja. gewoon af te koppelen van het rail. Ja. Dat is eigenlijk het unieke, dus je helpt elkaar. Ja, want als ze lozen, dan moeten ze daar ook inwoner-equivalenten van betalen. Ja, Dat kost geld. normaliter. Ja. Normaliter, hè? Maar dan niet. Als het goed is niet. Dat is Nou ja, het is allemaal win-win-win situaties natuurlijk. Ja. Ja. Zeg, en heb je nog meer voorbeelden? Je zegt van, je hebt dus de cruiseboten, je hebt de campings, maar eigenlijk bij ziekenhuizen, daar zouden natuurlijk al die, Ja. wat de mensen aan medicijnen slikken. We merken nu heel erg, de ziekenhuizen zijn bezig met iets, dat noemen ze de Green Deal. Dat is eigenlijk een inspanning, vrijwillige inspanning, waar ze zeggen wij gaan ons best doen om de wereld een stuk groener en beter te maken. En die hebben eigenlijk al gezegd van, die spelen eigenlijk al in op het zuiveren van water. Want er is heel veel maatschappelijke druk op de ziekenhuizen, omdat dat de grote vervuilers zijn. Ja. Dus je hebt spectraal vloeistoffen, je hebt antibiotica-resten, je hebt medicijnresten, moeilijk afbreekbare stoffen. Ja. En we zien nu steeds meer en meer ziekenhuizen die nu bij ons aankomen kloppen, die geïnteresseerd zijn hierin. Ja. En het is niks mooier dan het bij de bron op te kunnen lossen. Ja, dan ga ik even iets chemisch doen. Ja. Hoe doe je nou zo bijvoorbeeld hormoonresten en zo? Ga je die ergens knippen of zo? Of, Nou, chemisch gezien dan? ja, dus het is een heel moeilijk proces, dus ik ga het heel simpel... Jip en Janneke, hè? Jip en Janneke. Oké, de technologie die wij hebben ontwikkeld, die straalt eigenlijk met kleine dosis ozon de lange chemische ketens kapot. Dus die knipt ze in stukjes en daarna kan de microbiologie het opeten. Ja. En omdat we lage dosissen hanteren, hebben we weinig energie, weinig CO2, weinig tot geen eigenlijk bromaatvorming. Ja. En dat zijn eigenlijk grote voordelen ten opzichte van bestaande technieken en waarom het eigenlijk nu nog niet wordt toegepast. Ah ja. Zeg, en jullie doen dat in Kapellenbrug. Ja. En dan hebben we een hele mooie foto van een installatie. Ja. Zullen we even kijken eens? Nou, licht maar even toe, wat zie je hier? Ja, dus hartstikke mooi om, om mijn collega's ja, maar hard geopend hoor. Ja, dit is een installatie voor een schip.
Dus je ziet eigenlijk al hoe compact het is en ja, hoe kleiner, hoe moeilijker. Maar dit is voor een installatie van 40 personen. Ja, en even in het kort, hè, niet detailistisch, maar wat gebeurt hier zo in het kort? Ja, dus vanuit het schip komt al het afvalwater richting deze installatie. En daar eten onze bacteriën, in onze microbiologie, die eten letterlijk het vuil op. En dan komt er aan de ene kant dan schoon water uit. En het slip scheiden we van het water. En dat doen we vervolgens weer vergisten, biovergisten. Ja. Dus daar doen wij biomethaan van opwekken. Ja. Zoals helemaal hip tegenwoordig, want we moeten snel van het gas af. Ja. En we zijn ook bezig om eigenlijk een stap verder te gaan. En het stuk wat niet vergist kan worden, dat we gaan kijken om dat te valoriseren en daar bioplastics van te maken. Dus eigenlijk van alle kanten is de win-win-win situatie. Juist. Ja. We spreken eigenlijk niet meer over afvalwater. Nee, want dat wil ik eigenlijk niet meer horen in deze uitzending. Nee. Goed, nou we hebben een hele mooie schematische foto. Die wordt nu geprojecteerd. Ja. En ik zie daar rechts staan urbanization. Ja. Maar ik neem aan dat je het in het Nederlands doet, hè? De verklaring hiervan, van deze vertekening. Ja. Dit is hoe wij denken dat de toekomst eruit hoort te zien. Als we praten over groene steden, dan hebben wij dit voor ogen. Dus dan hebben we een decentrale zuivering, die zie je mooi onder in beeld, van PureBlue uiteraard. En dat wordt dan direct weer opnieuw beschikbaar gesteld. Dus we gaan dat weer gebruiken voor de irrigatie, voor het gebruik in de steden, voor de parken. Waar we dus zeggen, we gaan het niet meer naar de zee pompen, niet meer wegpompen, nee. Maar we gaan dat allemaal hergebruiken. Maar dan staan er even wat woorden. Misschien dat je die eventjes van links naar rechts toe kunt lichten. Dus de flats zie ik daar linksboven. Juist. Dus als je gaat kijken naar het klimaat, zeg maar, dan is het idee, zeg maar, dat we meer groen in de stad nodig hebben om het microklimaat, zoals we dat noemen, om het daar koel te houden. Ja. Dus dat is eigenlijk één ding. Je ziet zeg maar dat we veel groen in de stad weer hebben. Waar we zeggen, dan gaan we decarbonization, we gaan de carbon capturen. Dus we gaan niet langer meer uitstoten, maar we gaan het opvangen. Ja. Nou, en in een groene stad, wortels, houdt water vast. Eigenlijk die floods die ga je voorkomen. Dus je krijgt weer gezond klimaat, minder stormen, maar meer normale regenval. Ja. Dus dat is eigenlijk de wereld waar we naartoe willen. En dat is ook een slogan, wip de tegel of zoiets, hè? Dus tegels weg en alles groen maken. Klopt. En dan zak het in de bodem en dan komt het niet gelijk in het riool. Ja. Dat is helemaal goed, ja. Ja, alle kleine beetjes helpen, zeker. En dan urbanisatie natuurlijk, de verstedelijking. Ja, klopt. Dus je ziet gewoon dat er nu uit het niks in de woestijn, want als je goed kijkt zie je ook een woestijn, dat er nieuwe steden worden gebouwd. Ja. Nou, wij zijn daar nu bezig in Dubai, in de Emiraten, in Bahrein, om te kijken naar de toekomst van die steden, hoe het eruit hoort te zien. Ja. En daar is dit eigenlijk het schoolvoorbeeld van. Ja. En dan natuurlijk decarbonisatie, heb je het al over gehad. Ja. Zijn er nog meer dingen die, ik zie daar heat staan, dat is natuurlijk, we hebben warme zomers, misschien dat je daar iets op kunt focussen. Ja. Hè, dus heel warm, weinig water, vertel. Klopt. Ja, dus we zien gewoon dat de aarde erg droog is. Dus de regenval die we hebben, die valt vaak in grote porties tegelijk. Vroeger was het meer geleidelijk. En we zien dat de aarde het ook moeilijk heeft om het vast te houden. Oh ja. Dus we hebben allemaal kanalen aangelegd en het water gaat zo snel mogelijk richting de Schelde. Oh ja. En dat is eigenlijk niet de bedoeling, want er is genoeg regen, maar de timing en hoe we ermee omgaan, daar gaat het nou mis. Ja. Ja. Goed, laten we even de laatste, denk ik, laten zien. Komt er nog één? Ja, ik dacht het wel, hè? Ik denk dat dit het was. Oh, dit was het. Nou, hebben we nog iets bijzonders? Ja. De prijzen. Ja. Nou, vertel. Ja, hier is hij. Dit is de award. Ik weet niet of ik hem even bij moet pakken. Als jij wilt wel. Ja. Dus pak er maar even erbij. Ik weet niet of ik het aan de camera Ja, natuurlijk. Even deze camera hier. Ja. Deze. Die camera. Ja. Nou, vertel. Ja, dit is de award. Dus het is een regionale award.
Maar het is wel echt hoe noem je dat heel mooi, een trofee voor ons, intern, omdat het een bevestiging is dat we met het juiste bezig zijn. En ik hoop dat er echt nog meer bedrijven gaan volgen. Want als we praten over MVO, dan hebben we het over People, Planet, Profit. Ja. En heel veel bedrijven focussen op de profit en veel te weinig bedrijven op de people en de planet. Ja. Nou, en dat willen wij veranderd zien. Ja. Dus ik hoop dat velen onze voorbeeld gaan volgen. Ja, want je hebt vanmorgen mij hartelijk ontvangen. Ja. En dan zat ik daar een heleboel jeugd. Klopt. Ja. Ja. Dus behalve bedrijven, waterschappen, anderen, zijn jullie ook met scholen bezig. Begrijp ik dat goed? Klopt. Vertel, want dat is ook wel iets wat aan je hart ligt, denk ik, hè? Nou, een van onze belangrijkste verantwoordelijkheden is het spreiden van awareness. De meeste mensen hebben hier geen idee van. Dus hoe meer mensen aan kunnen sluiten, hoe beter. En wij beginnen bij de jeugd, want die moet straks een richting kiezen. Die nemen hun ouders mee. Daar starten we. Ja. Dus we hebben ook een leuke samenwerking met Dutch Wavemakers. Ja. En die werken samen bijvoorbeeld met Olympische sporters. Ja. Dus die komen dan ook naar ons toe. En dan houden we events en dan gaan we daarmee aan de slag. Ja. Puur om die awareness te verspreiden. Ja. Zeg, en hoe komen jullie nou aan nieuwe mensen? Want iedereen zit op personeel verlegen. Ja. En ik denk dat geld niet alleen zaligmakend is bij jullie, hè? Wat er verdiend wordt. Ik bedoel, als je passie hebt en je volgt je hart, Ja. dan kom je toch naar Zuid-Vlaanderen. Ja, het team, het is gewoon een grote familie. Dus uiteraard geld is belangrijk, maar er zijn andere dingen die ook veel belangrijker zijn. Dus je ziet gewoon dat iedereen met plezier naar zijn werk gaat. En dat is het belangrijkste. En je ziet dat de missie waar we voor staan, dat mensen erin geloven. En je ziet veel jonge gasten en vrouwen uiteraard. Ja. Gewoon een jong team gewoon een stel jonge honden die gewoon de juiste richting rennen. Ja. Ja. Nou, dat geeft gewoon een energie natuurlijk, hè? Zeker. Ja. Ja. Nou, ik denk dat we het alles gehad hebben, denk ik, hè? Ik zou hier een hele dag over kunnen praten. Ja, ik weet het, joh. Zullen we dan maar een keer een terras afspreken in Hulst of zo? Of ergens anders in Vlaanderen? Ja, bij het zusje. Bij het zusje, ja. Ja. En dan gaan we naar de wellness en zo, weet je wel. Juist, daar maken we een mooie dag van. Mooie dag van. Ja. Ik ga nu de kijkers bedanken. Nou, beste kijkers, geweldig dat jullie allemaal gekeken hebben. Je snapt het wel, ik kom gewoon 50 jaar geleden terug in de tijd. Hoe dat hij hier nou zit. Zo was ik 50 jaar geleden ook. En ik ben er niks veranderd. Zullen we erop posten? Ik vind het een goed plan. Ja, oké. Proost.